give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Heb ik voor jullie een basic make-up look. Ik ga jullie dus laten zien welke make-up look ik bijna iedere dag draag. Dus veel plezier met kijken. Dit is trouwens een collab, dus het linkje van het kanaal waarmee ik een collab doe staat in de beschrijving. En abonneer ook zeker even op haar kanaal. Maar laten we maar gauw gaan beginnen met de video. Ik ga beginnen met een dagcreme omdat ik een best wel droge huid heb. Ik gebruik hiervoor mijn Nivea Soft. Als eerste stip ik dit aan op mijn huid en daarna smeer ik het uit. Daarna ga ik door met een heerlijke lipbalsem van EOS en dat is Pomegranate Raspberry en hiermee verzorg ik mijn lippen. Daarna ga ik door met de Prime & Fine Pore Refining Anti Shine Base van Catrice en dit is een primer en een primer zorgt ervoor dat je make-up de hele dag goed blijft zitten. En daarna ga ik door met het camoufleren van mijn puistjes en andere onzuiverheden. En dat doe ik met het Allround Concealer Palet van Catrice. Ik begin met de rode kleur en daarmee ga ik mijn donkere kringen wegwerken. En daarna ga ik door met de groene kleur en deze smeer ik op mijn wangen en op mijn puistjes, want die zijn meestal rood. En groen zorgt ervoor dat je puistjes, ja, dat de rood zeg maar niet zo erg meer terugkomt. En dit alles blend ik in met deze neppe beauty blender van Catrice. Daarna ga ik door met de Stay All Day 16 Hour Long Lasting Concealer van Essence. Deze smeer ik in een soort van driehoek onder mijn ogen. Op mijn kin. Bij mijn neus. En bij mijn voorhoofd. En dit alles blend ik ook weer in met deze spons van Catrice. Daarna gebruik ik de Miss Sporty Morning Baby BB Cream in de kleur 001 Light. Ik vind het echt een super fijne BB Cream. Hij valt niet heel erg op, maar toch ja, bedekt hij wel alles. En dat vind ik gewoon super fijn. En dit blend ik ook weer uit met de Catrice Beauty Spons. Yeah. Dit geheel moet natuurlijk afgepoederd worden, omdat je anders heel erg gaat glimmen. En dat doe ik met de All About Matte Fixing Compact Powder van Essence. Daarna gebruik ik het Max & More Contouring Palette. En ik gebruik de contouring kleur en ik ga een soort van contouren. Ik ga het niet heel heftig doen ofzo. Ik gebruik het een soort van als een bronzer. Dus bij mijn jukbeenderen een beetje. En dat doe ik door een visnaad te doen. Zodat je de, ja, een beetje bronzer een beetje wat chiller aan kan brengen. Kies altijd voor deze prachtige blush van Catrice. Het is de Multi Matte Blush in 010 Love Rosy. En die breng ik gewoon aan met een kwastend Primark. Want het is een super fijne blush. Ook de highlighter is dit keer van Catrice. En dit is de highlighting powder in 010 Stardust. En het is gewoon een hele mooie highlighter. Ik gebruik deze boven mijn blush. Op het puntje van mijn neus. En mijn cupido boogje. En daarna is het tijd voor mijn wenkbrauwen. Ik doe niet heel veel met mijn wenkbrauwen. Maar wat je hiervoor nodig hebt is mijn styling spray. En een oud mascara borsteltje. Wat je doet is gewoon, ja, ik spuit dan wat haarlak op de oud mascara borsteltje. En daarmee ga ik over mijn wenkbrauwen. Het geeft echt een super mooi effect. En ja, ik vind het gewoon super mooi. Daarna ga ik door met het W7 in de Nude palet. Ik gebruik niet iedere dag oogschaduw, maar ik vind het wel leuk om gewoon één basiskleurtje te doen. En ik hou echt van dit palet. Ik begin met de kleur Marilyn en dit gebruik ik gewoon op het bewegend ooglid. Daarna gebruik ik de kleur Alice in mijn arcadeboog. Dit alles blend ik ook goed samen. Ja.
Daarna ga ik door met eyeliner. Ik heb het nooit echt gedragen, maar tegenwoordig draag ik het wel wat vaker. Ik gebruik gewoon mijn mascara en een eyeliner kwastje. Deze dip ik in elkaar en daarmee trek ik gewoon een heel klein lijntje. En voor mijn wimpers gebruik ik gewoon dezelfde mascara. En voor mijn lippen gebruik ik deze prachtige kleur van Essence in de kleur 07 Natural Beauty. Echt een prachtig kleurtje. Nou, dit is dan de uiteindelijke look geworden. Ik hoop dat jullie hem leuk vinden. Dit is ook alweer het einde van deze video. Als jullie deze video leuk vonden, doe dan even een blauw duimpje omhoog. Abonneer natuurlijk ook even op mijn kanaal. Dat kan hieronder op de abonneerbutton. Laat een leuke lieve reactie achter hieronder in de comments met wat jullie van deze video vonden. En van deze make-up look. En dan zie ik jullie hopelijk gauw weer in de volgende video. Doei! Baby, you wanna miss me, I'm so calling me, Charlie, as I feel, as I feel, as I feel, as I feel.